En wat ik dus hier heel gaaf aan vind. Als jij dit om hebt, niemand weet dat dit €5.000 is. Nee, En dat vind ik vet. Ja. Welkom bij een nieuwe aflevering van Horloge Toppers onder de 5.000 €5.000. €5.000. €5.000. Voordat ik begin, ik heb 2 pareltjes uitgezocht. Maar voordat ik begin ik obvious. Ja, ha, het is een Tak Heuer. Ha. Ik heb nog niet alles van Tak Heuer, dus ja, ik wil dat. Sorry. Oké, vertel. Ik heb Jasper geappt. En wij hebben duidelijk afgesproken, we mogen alleen €5.000 uitgeven aan een site waar die daadwerkelijk voor €5.000 op staat. Nieuw. Ja. Dus niet pre-owned. Maar mijn persoonlijke, als ik dit geld daadwerkelijk uit zou geven, zou ik all the way voor een pre-owned gaan. Echt waar? Altijd. Waarom? Omdat je zoveel dikkere modellen kan krijgen. Ja, maar... Voor €5.000. Ik vind gewoon het risico is wel groot, hè? Nee, ik niet. Ja, dat vind ik wel. Nee. Ja, maar... Nee, maar ik heb een voorbeeld. Als jij kijkt naar een... ik zit natuurlijk helemaal in die Tak Heuers. Die Tak Heuer Monaco Skeleton. 10k op de site. Kun je gewoon voor 7,5 op Chrono. Ja, dan zou ik dat all the way doen. Ik zei gisteren nog op de bank. Ik zeg aan Britt, kijk dan. 7,5. Wat? Wil je mijn sociaal gewenste antwoord? Of wil je gewoon... Ik zei, nou laat maar. Ja, dat was duidelijk. Ja. Zij vindt het ook niks. Het trekt me gewoon. Het trekt me. Ik vind het vet. Ik vind het mooi. Ik wil het gewoon. Heel graag. Ooit? Maar goed. Zal het... Ooit komt hij om de pols. Oké, nou dat gezegd hebbende, zat ik dus naar de Tak Heuers te kijken. Ja, op alle sites waar je tweedehands horloges kan kopen. Toen dacht ik echt, oh my god, ik zou echt die willen. Weet je wel, voor €5.000. Maar goed, nieuwprijs ligt een stuk hoger. Wat ik nog niet heb, en wat ik wel heel graag wil, wat echt bovenaan het lijstje ergens staat, is een GMT. Ah, ja. Een GMT vind ik gewoon heel mooi. Ja. En dan kom ik op de Tak Heuer Carrera Twin Time. Oké. €4800. Tak Heuer 3103 uur werkt erin. 80 is wel uur. mooi. Het is een prachtig ding. Het is echt een heel mooi ding. Groene wijzerplaat, groene bezel en dan de onderkant van de bezel is wit. Ja. Is prachtig. Twin Time. Wat ik dan wel weer van Tak Heuer vind. Ik had een appje gedaan. Wij hebben een vriend die werkt bij Tak Heuer. Twin Time en GMT. Ik zie, joh, wat is GMT dan? Wat is het verschil tussen Twin Time en GMT? Ja, GMT kun je de bezel draaien. Ja. Er zijn wat verschillende manieren van benaderen van. Ja. Dus ik heb ze beide neergezet. Want in mijn ogen is dat gewoon de functie waar het om gaat. Ja. Dat je die extra wijzerplaat hebt. Dat je een extra uuraanduiding hebt voor ergens op de wereld. Ja, juist. Als je voor die GMT zou gaan, zou ik voor de Tak Heuer Aqua Racer gaan, GMT. Oké. En die is dan nog weer €300 goedkoper. Maar deze heb ik eigenlijk eventjes 2 in 1. Oké. Ik dacht, hetzelfde functies, hetzelfde Juist. merk, dat mag. Maar als ik echt mes op de keel, zou ik toch voor deze gaan, de Twin Time. Puur omdat het kwalitatief echt een goed uurwerk is. 80 uur gangreserve, automaat, Twin Time, gewoon prachtig ding. Groen heb ik ook nog niet in de collectie. Dus dan heb je en groen en GMT. Ja. Dat is eigenlijk wat ik vet vind. Of Twin Time, zoals ze het zeggen. Cool. Dat. Ja, mooie keuze. Hoe groot is die? Hij is 41 millimeter. Oké. Ja. Is die. Ja. Ja. Wat vind jij ervan? Ja, ik vind hem wel cool. Ik vind het ook een design wat je niet zo snel bij andere merken terug ziet komen. Dus in dat opzicht vind ik het wel origineel. Ja, ik lust hem wel. Ja.
Mijn eerste keuze voor deze aflevering. Een Tissot. Nee! Oké. Ik heb voor de lol, omdat jij dat altijd zegt, heb ik wel even gekeken wat nou de duurste klok bij die firma is. En dan kun je best wel een paar duizend euro kwijt zijn. Ja, En dan krijg je hem gewoon echt in solid goud en zo. Hele precies. Dan is het meer de goud wat het duurder maakt dan het uur. Ja, en dan krijg je volgens mij ook een ETA-uurwerk wat een van de allerbeste is die ETA biedt. Heeft. Maar goed, ik ben dus niet naar Tissot gegaan, ik ben naar Tudor gegaan. Oh, En leuk. daar heb ik gekozen voor de Black Bay One Mooi. 39. Dit is heel mooi. Heel goed, hè? Ja. Deze kende ik helemaal niet. Ja, dit is een... je gaat hem wel kennen in waarschijnlijk de andere kleur. Je hebt hem hier in het zwart met die gouden aanduidingen. Hele bekende. Ja, die ken maar ik. Ja, precies. jij weet dat ik nog een appeltje te schillen heb met een Tudor en iets in champagnekleurige dial. Dus ik kwam hier uit. En hebben ze in ook heel veel verschillende maten. Sowieso in 36, 39, 41 zit dus echt voor ieder wat wils tussen. Je kan in plaats van met normale uuraanduidingen kun je hem ook met steentjes krijgen. Het is gewoon... het is heel dik. Dus er is echt best wel veel... Manufactuurtje neem ik aan. Ja, klopt. Uurwerk het ding. Ja. Nee, dat... mag ook wel voor dat geld. Hè? Dat vind ik ook. Dat vind ik ook. Nee, zeker. Dus dit is gewoon een horloge wat ik echt heel mooi vind. Heel mooi. Ja, ik heb hier niks over te zeggen. Ook COSC gecertificeerd, dus je weet gewoon, hij loopt niet meer of minder dan een seconde per dag voor of achter. Ja, gaaf hoor. Heel gaaf. Ook dat ronde vind ik heel mooi. Ja, heel clean eigenlijk. Ja, heel het is niet heel opvallend. Ik vind het eigenlijk gewoon wel een chique verschijning. Ja, gaaf. Ja, ik heb er ook niet veel meer over te vertellen. Nee, precies. Heb ik over mijn volgende wel, trouwens. Ja, maar eerst terug naar jou. Ik ook. Ik ben namelijk naar een merk gegaan wat jij misschien wel niet eens kent. Oh. Een merk uit Twente. Ken je dat nu? Nee, daar sla ik er niet op aan. Nee, verder dan Greunen en Greunenveld kom ik dan niet. Het is een stout. Oh ja, die ken ik wel. Het is een stout. En ik dacht, joh, als we naar 5000 euro, dan vind ik het dus ook wel, dan trekt het me dus ook wel om zoiets te halen. Een independent brand, weet je wel. Ja. Dat vind ik ook wel gaaf, want dan heb je niet dat iedereen, oh ja, het is weer een Tak Heuer. Ja. Want dat krijg je wel. Mijn reactie van net, zeg maar. Ja, maar zo is het wel. Ja. Ik ben een Tak Heuer fan en ik vind Tak Heuer geweldig. Alleen je krijgt altijd, oh ja, dat is een Tak Heuertje. Ja. Terwijl jij, laat even zien, jij hebt nu die Pitchman om. Ja. Wij waren een keer filmen ergens. En direct, hey, wat is het? Dat ken ik helemaal niet. Het valt op. Dat is wel heel gaaf. Dus ook dat de merken niet kent. Deze. Dit is wel heel vet. Dit is wel heel mooi. Cool, hè? Ja. Dat is wel gaaf, hè? Ja, ik wist helemaal niet dat hun voor onder 5 verkochten. Ja. Nee, maar sterker nog, ze zijn, volgens mij is dit een beetje hun topmodel. Dus het is helemaal niet, cool. Het is een beetje, ik dacht namelijk ook, ik had in mijn hoofd, ik weet niet waarom, maar in mijn hoofd was het altijd dat zij duurder waren. Ja. Alleen ik heb gisteren dus even helemaal goed die site bekeken en vanaf 2 kun je er al eentje hebben. Ja, precies. Dus, toen jij het merk net noemde, toen was ik eigenlijk al verbaasd dat je iets voor onder de 5 had. Maar dat is dan misschien gewoon... Ja, dus dit vind ik wel heel erg vet. Het heeft 42 uur gangreserve. Wat ik dus heel vet vind, is dat het... even kijken, als je hier kijkt... Dat randje, kijk dan. Heel chic, hè? Heel chic, die buitenkant. Heel mooi, dat is wel echt heel chic, heel clean. En ja, dan zou ik dus gewoon... Ja, dat zou ik gewoon halen. Weet je wel, 18 karaat gouden bezel, dat is wel heel erg dik, hoor. Ik snap hem wel. Als je dit om je pols hebt. En wat ik dus leuk vind, is dat het niet extreem bekend is. Nee. En volgens mij komen ze uit Oud-Marsum, als ik het goed heb. Dat maakt het natuurlijk ook vet. Ik ben geboren en getogen in Oldenzaal. Nou, op steenworp afstand. Ik heet dat, dit is toch dik? Ja. Kijk dit dan. Ja, heel mooi. Gaaf, hè? Ja, echt. Ik ben echt positief verrast. Ja. Ik vind het een mooi ding. En ik vind het leuk dat het uit Twente komt. Dat maakt het eigenlijk gewoon leuk. Snap ik. Vind ik. En daarom heb ik ervoor gekozen. Cool. We gaan naar jouw laatste. Voor mijn laatste keuze... Gaan we naar gekozen voor een Grand Seiko. Vet.
Ja. Ik heb daar ook over nagedacht, man. Ja, Eerlijk gezegd. dat is een merk wat bij mij de laatste tijd... Ja, dat begint toch een beetje te borrelen, zeg maar. Vroeger had ik er heel weinig mee. Echt? Ja, maar het is ook een beetje sinds dat ik op die beurs ben geweest, dat je ze echt gezien hebt, die kunstwerkjes, denk je wel van ja, dat moet toch ooit wel een keer in een collectie komen. Weet je wie mij daar helemaal hyped voor heeft gemaakt? Vriend van de show, Bernhard. Die is daar een keer geweest. Hij zegt, dat is beter afgewerkt dan Rolex. Hij zegt, die lui zijn zo precies. Elk schroefje wordt nagekeken, alles wordt helemaal tot in de detail wat dat wil je een keer gezien hebben. Toch? Ja, dat is wel heel gaaf. Toch? Ja, dat is heel gaaf. Maar dan wou ik wel een speciale. Oké. En het is niet speciaal zoals je hem ziet, want in deze serie is het volgens mij een beetje het instappertje. Ja? Maar dat is een van de... Maar het moet ook wel voor 5 dan. Ja, maar vooral voor de techniek die je krijgt. Oh ja, oké. Je krijgt dan een Grand Seiko uit de Heritage Collection met Spring Drive. En ben jij bekend met dat uurwerk? Is dat niet hun uurwerk? Hebben zij dat niet bedacht? Ja. Ja, hè? Ja, ik geloof het wel. Wat ze gedaan hebben, is ze combineren eigenlijk het beste van beide werelden. Als we het hebben over mechanische horloges en kwartshorloges. Ja. Dus je hebt eigenlijk een horloge met kwartstechniek zonder batterij. Dus wel met de rotor. Ja, vet. En ik heb er dus de afgelopen dagen een beetje in verdiept. Hoe dat dan precies werkt. Het is geniaal. Want eigenlijk durf ik bijna te zeggen, het wordt niet beter. Nee. Het kan niet beter worden dan wat Grand Seiko maakt. En hier heb je dan één met een best wel normale wijzerplaat. Daar gebeurt niet ontzettend veel. En dat kan natuurlijk zo gek zijn. Of gek worden zoals je dat zelf wil met die Snowflake. Ja, je hebt er ook één die geïnspireerd is op de Cherry Blossom. Ja, dat is echt ontzettend vet. Ja. En deze is dan wat rustiger, wat cleaner. Maar die techniek... Ja, die wil ik ooit nog wel in een horloge hebben. Ja, dat snap ik. Ja, dat is heel vet. Maar ik dacht dat ze niet onder de 5 gingen, joh. Ja, zeker. Je hebt ook nog wel een paar automaten. En ze hebben natuurlijk ook kwartshorloges. Ja, oké. En die zijn er ook wel, die zitten er ook wel wat onder. Maar goed, en je kan natuurlijk doorgaan tot 3 ton en zo gek maken. En beyond. Dus je krijgt een Grand Seiko met een kastmaat van 40 mm, heel gebruikelijk. En een gangreserve van 72 uur. Ja. Dus, ik vind, en wat ik dus hier heel gaaf aan vind, als jij dit om hebt, niemand weet dat dit 5000 euro is. Nee. Dat vind ik vet. Ja. Alleen de kenner. Alleen de kenner. Ja. Ja, dus die wil je bereiken, toch? Ja. Daar wil je het voor laten zien. De rest zou echt denken, oh ja, dat is een leuke Seiko, toch? Leuke Seiko, ja. Zo, weet je wel? Terwijl de techniek die erin zit is natuurlijk fantastisch. Ja, en ik moet wel zeggen dat als ik ze zelf eens zou kopen, dan zou ik hem wel met een wat meer bijzondere wijzerplaat willen hebben. Ja. Dat kost meer. Ik vond het voor deze video, vond ik dit gewoon heel vet. Ja, dat je deze techniek krijgt voor dat geld. Terecht. Zullen we nog even een top 4 maken? Ja, laten we dat zo doen. Ik vind deze op 1. Ja, heb ik ook. Sowieso deze op 1. Welke zou je op 2 zetten dan? Ik zou denk ik op 2 de stout zetten. Jawel? Ja. Nee. Ik zou voor de Tak Heuer gaan. En dat dacht ik al. Toch? Ja. Ik zou zelfs, sterker nog, ik zou 1 Grand Seiko, 2 Tak Heuer, 3 Tudor, 4 stout. Ja? Ja. Die Tudor is ook gewoon heel vet. Maar goed, wat zou jij doen? Nou, ik zou denk ik Grand Seiko doen, dan stout, Tudor, Tak Heuer. Ik ga even iemand troosten. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren. En laat weten welke jullie zouden kiezen. Wat jullie top 4 is en welke we gemist hebben. Dat vooral. Ja. Welke we gemist hebben. Dankjewel. Peace.